te maken met een ander weersverschijnsel, namelijk La Niña, wat Spaans is voor klein hoermeisje. En dat is de koude tegenhanger van El Niño. Maar wat was El Niño? Godverdomme, ook weer. Nou, El Niño, dat is een warme zeestroming die ieder jaar rond kerst voor de kust van Peru terugkeert. Nou, als die kwam, stinkoer, stinkoer, vuile, gore, stinkoer, dan was er geen vissen bij voor de lokale bevolking. Dat kan ik je wel vertellen. Nu zijn weerskundigen, oh wat ben ik gauw, oh wat, broek uit, daarachter dat het zich wel 1000 kilometer langs de evenaar uitstrekt en dat het ook te maken heeft met passaatwinden en luchtdruk. Poep. Wordt misschien iets te ingewikkeld, maar in ieder geval, El Niño zorgt voor heel veel overlast, zoals overstromingen, tyfus, bosbranden en extreme droogte. En nu hebben we daar ineens kankerlijen, vuile, vieze, kankerlijen. La Niña, en die zorgt ook voor een vuile, gore, stinkoe, spuitmuilen, niet zeggen, hoop problemen, zoals heel veel regen in Australië en Indonesië. Vuile stink, pisloe, heel veel problemen. En ook wij in Europa zullen een hoop problemen krijgen. Dat kan ik je wel vertellen. Lekker. Of we een witte kerst krijgen of een elfstedentocht, dat kan ik godverdomme nog niet zeggen. Wel weet ik dat het een winter wordt. Lekker. Pijpen, beffen, natte kut, zo, dat was een erge, met heel veel rookworst, boerenkool en godverdomme afgestorven teennagels en vingers. Tot de volgende keer, godverdomme.